Hoi, ik ben Ellie. En ik ben Rens. En welkom. In ons drugslab. Ik vind het helemaal leuk. Ja, ik merk het. Ja, ik ben gewoon sharp as a knife. You know the fucking concept. En in dit lab kijken we wat drugs nou eigenlijk met je doet. En ben jij nou benieuwd naar een bekende of een onbekende soort drugs? Laat even een berichtje achter in de comments. En wie weet proberen wij het dan voor je uit. En vandaag gaan we een drug doen die ik al heb gedaan, maar jij nog niet. Namelijk speed. Maar omdat iedereen natuurlijk anders reageert, ben ik wel benieuwd wat het met mij doet. En niet alleen jij bent nieuwsgierig naar de drug. Mackie Nissi, Sofrietje en eigenlijk heel veel anderen zijn ook heel erg benieuwd. Ja. Speed, oftewel amfetamine, is een poeder. Het is een chemische stof dat stimulerend werkt op het centrale zenuwstelsel, waardoor je een energiek en oppeppend gevoel krijgt. De werkzame stof is amfetamine en eigenlijk is dat efedrine, maar dan nagemaakt in een laboratorium. Het opwekkende en oppeppende effect van amfetamine ontstaat in de hersenen door extra afgifte van de overdrachtstoffen dopamine en noradrenaline. En in mildere vorm ook van serotonine en daardoor word je ook vrolijk. Ja, je wordt dus alerter, je hebt meer zin om te praten, meer zin om te bewegen. Ja. Maar ja, je kan ook wat angstiger worden, wat paranoia, wat geïrriteerd. Ik heb natuurlijk speed gedaan en ik werd echt super zelfverzekerd. Ja. Ik heb er wel van genoten toen. Ja, maar je kon er niet van slapen. Nee, op het moment zelf vond ik het echt te gek. Maar die kater en dat je inderdaad niet kan slapen, dat is echt terrible. Nou, ga lekker je band omdoen. Ja. Nou, wat er eigenlijk gebeurt is dat je lichaam gewoon 2 keer zo hard gaat. Je bloeddruk stijgt, je hartslag, je temperatuur. Je gaat een droge mond krijgen. Er treedt ook spierspanning op, waardoor je dus echt een beetje strak gaat staan. Je uithoudingsvermogen wordt vergroot. Je kan motorisch heel onrustig worden, maar het kan daarentegen ook pijnstillend werken. Nou, ik ben een beetje in twijfel of ik het ga snuiven of dat ik er een bommetje van maak. En als je een bommetje ervan maakt, doe je in een vloeipapiertje een beetje speed en dan draai je in een bolletje en dat slik je door. Het duurt langer voordat het begint in te werken. Het houdt ook langer aan. Ja. En de effecten zijn iets milder ten opzichte van als je het snuift. Ja, want bij snuiven heb je sneller effect, maar ook sterker effect. Ja. Nou heb jij al gesnoven. En om een goede vergelijking te maken, denk ik toch, ondanks dat ik niet zo van snuiven hou, dat ik dat maar moet doen. De sterkte van speed varieert nogal, omdat het natuurlijk wordt versneden. Wij hebben speed van 64% zuiverheid. En dat betekent dus dat 64% van de speed de werkzame stof amfetamine bevat. En dat is wel heel hoog. Ja, de dosering hangt af van de manier hoe je het gebruikt, hoe sterk je speed is en of je een ervaren gebruiker bent. Een gebruikelijke dosis is tussen de 5 à 40 milligram. Nou ja, ik heb nog nooit speed gebruikt. Nee, wel coke. Wel coke. En ik ben ook heel erg benieuwd naar het verschil tussen speed en coke. Ik ook. Dus jij kan dat straks vertellen. Ja. Dus ik ga voor 50 milligram speed, waarvan dus de werkzame stof dan 30 milligram is. Dus dat is voor mij een mooie beginnersdosis. Als je speed gaat snuiven, zorg dan dat je daarna heel goed de binnenkant van je neus schoonmaakt. En ook als je gebruik maakt van een snuifbuisje, zorg dan dat die goed schoon is. Want anders kan je infecties of ontstekingen van iemand anders krijgen. Oké, het is goed fijn. Ik maak er 2 lijntjes van. Voor elk neusgat 1. Maar de effecten duren zo'n 5 tot 8 uur. Ja, en de na-effecten kunnen zo'n 12 uur aanhouden. Doe je ding. Ja. Oh. Brandt. Ja, gouden ander. Dan heb je die gehad. Oh. Ah. Ah. Maar je begint helemaal te tranen. Oh, dit is brand echt de tietjes. Oh, ik heb gewoon dat mijn hele neus wegbrandt. Ik hou er ook gewoon niet van als iets in mijn neus gaat. Ja, ik ben al helemaal happy de peppy. Ik merk het. Echt happy en peppy. Je kijkt heel actief ook. Ja, ik ben ook gelijk. Het is zo gek. Je bent er helemaal bij. Ja, ik ben gewoon sharp as a knife. Toch een klein beetje heel dat willen lachen. Ja, lekker. Nou, wat idioot. Het is toch echt idioot. Speed werd ook gebruikt tegen astma, omdat het je luchtwegen verwijt. Dus kun je eens heel diep inademen om eens te voelen hoe dat is? Ja. Het is heel erg... Er zit geen snot, er komt heel veel zuurstof voor mijn gevoel in mijn neus. Ja. Het is inderdaad heel makkelijk in- en uitademen. Het voelt echt alsof ik een zacht windje inadem. Een soort Titanic-taferelen, dat je vol op dat schip, weet je wel. Ik vind het
Ja, ik merk het. Je zit wel lekker in je nopjes, of niet? Ja, maar ik heb wel een soort van zachte mond. Misschien is het ook nog wel een klein beetje verdovend. Best hard kneepje. Ja, toch een beetje verdoofd. Ja. Toch een beetje pijnstillende werking. Nou, daar werd het ook voor gebruikt, tegen pijn. Alleen toen wisten ze nog niet dat het ook best wel veel negatieve effecten heeft. Nee. Ook wel verslavend. Kun je je voorstellen dat je er verslaafd aan zou kunnen raken? Hetzelfde verhaal met coke. Oppeppende. Je voelt je gewoon even on top of the world. Ja. En je praat echt gewoon. Het is echt alsof er gewoon uit mijn mond gaat. Het gaat helemaal vanzelf, ja, hè? super lekker. Het gaat Je kijkt me aan, je kijkt me echt goed aan. Je bent heel scherp. Het is niet zo dat je hele rare grote pupillen hebt. Nou, praten gaat lekker makkelijk. Ja. Ik heb wat tongbrekers voor je. Oké. Komen ze. De kat krabt de krullen van de trap. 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 Ik merk dat ik inderdaad wat moeilijker rustig kan blijven zitten. Je wordt een beetje onrustig, hè? Ja. 88 achterdochtige doktersdochters. 88 achterdochtige doktersdokters. Zeg. 88 achterdochtige doktersdokters. 88 achterdochtige doktersdokters. Nou, bijna. Als vliegen vliegen en bijen vrijen, vliegen, de vrijende bijen, vliegensvlug voorbij. Als vliegen vliegen en bijen vrijen, vliegen de bijen de vrije, de vliegende vliegen, vliegensvlug voorbij. Maar het komt wel op hetzelfde neer. Ja, de inhoud klopt. De inhoud klopt. En daar gaat het om. Precies. Helemaal goed. Ik merk dus nu wel, en dat merk ik ook met uitspreken, dat mijn kaken wel een beetje gaan knarsen. Ja, ik zie het ook hoor. Je Ja. zit ook een beetje zo met je lipjes. Ja, En, dus een kauwgompje zou misschien wel een goed idee zijn. we gaan even je concentratie testen. De bal ligt hier. Deze gaan eromheen. Ja. En je was heel gefocust. Jij was super gefocust. Ik zag je vanuit mijn ooghoeken helemaal kijken, waar gaat hij heen, waar gaat Ja. hij heen? Geen enkel moment dat ik even afgeleid werd of naar iets anders keek Nee. of toch een andere volgde. Super alert. Als je op een feestje zou zijn, dan gebeurt natuurlijk heel erg veel. Zou je dat ook allemaal een beetje in de gaten willen houden? Ja, ik denk dat je wel moet oppassen dat je niet een soort van paranoia wordt. Omdat je zo scherp de hele tijd bent dat je overal op let. Maar dat je wel gewoon lekker met jezelf bezig moet zijn, met je vrienden en lekker dansen. En niet zakkenrollers proberen te zoeken of zo. Het is tijd om jouw alertheid te meten met die shootout. Yes. In de roos. Hell yeah. Zo. Ah! Je raakte hem wel, Ja. maar niet goed. Bam. Lekker gedaan. Je bent heel alert, Ja. maar volgens mij ook een klein beetje rusteloos. Ja, want je zit de hele zeker. tijd zo op je stoel en Ja. je weet volgens mij niet zo heel goed wat je met je energie moet. Nee, klopt. Nou heb ik hier een naald en draad. En dan ga jij proberen om het er heel rustig doorheen te pielen. Ik heb nu wel zin om even uit mijn hoofd te gaan, dus lekker te bewegen. Dat is wel even lekker, ja, want met al die testjes ga je heel erg in je hoofd zitten. Toen werd ik ook een beetje rusteloos en het lichaam wilde ook gewoon even lekker bewegen. Van Spirit word je dus heel actief, je gaat heel veel dansen. Het is daarom wel echt belangrijk om af en toe even een pauze te nemen. Anders kan er oververhitting ontstaan. Neem gewoon af en toe een pauze, ga even lekker naar buiten of trek wat kleren uit en koel een beetje af. Je mag ook alles uittrekken, maar dat zou ik niet op een feestje doen. Echt een droge mond. Geen speeksel meer. Nee, allemaal droog. Ja, de meest voorkomende klachten zijn psychische problemen, paranoia en uitputting van je lichaam. Je kunt ook geestelijk afhankelijk raken van amfetamine. Combinatiegebruik is altijd riskant en onvoorspelbaar, dus dat raden wij ook echt af. Je Spirit onderdrukt het hongergevoel, maar het is toch verstandig omdat het best wel lang duurt om even wat te eten. Nou, kijk eens meisje. Goh. Lekker fruit. Het werd ook vroeger Spirit gebruikt als afslankmiddel, nu niet meer.
Ik vond het echt beren interessant om jou aan de spier te zien, omdat ik het zelf natuurlijk ook gedaan had. Dus heel veel dingen herkende ik. Ja, en ik vond het heel prettig dat jij het al een keer had gebruikt en dat we het zo konden vergelijken met elkaar. Het was geslaagd. En dat is geslaagd. Ja. En jullie vet bedankt voor het kijken. En heb je dit nou een keer gebruikt of ben je er nieuwsgierig naar of heb je andere verhalen? Vinden we echt tof om te lezen. Dus zet het hieronder, abonneer ook even en check even de do's en don'ts over het gebruik van speed, want die staat al op ons kanaal. En dan zeg ik tot volgende week. Yes. Ciao, ciao. Concept. Toen ik thuis kwam, werd ik op een gegeven moment vet rusteloos. Dan kreeg ik dus echt super grote pupillen. En ik bleef maar op mijn tong kauwen en op mijn lippen kauwen. Toen op een gegeven moment, toen moest ik wel iets eten, maar ik had echt helemaal geen trek. Dus ik heb een salade gegeten, maar er zat geen zak aan. Ik ben echt 24 keer naar het toilet geweest. Echt idioot. Toen op een gegeven moment dacht ik, oké, nu is het 12 uur geleden, nu moet ik wel kunnen slapen, maar echt niet. Nee, ik heb denk ik 3 uurtjes een beetje geslapen en toen was ik alweer klaar wakker. Ik ben nu echt gewoon doodop. Tot jullie volgende week. Doei.